belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Volgens de Extra maken steeds meer mensen zich zorgen over de ontwikkeling van de coronabesmettingen op Curaçao. Afgelopen week overleden 7 coronapatiënten die in het ziekenhuis lagen en het totale aantal besmettingen is gisteren opgelopen tot bijna 10.000, namelijk 9.979. Er liggen in totaal 31 mensen in het ziekenhuis op dit moment, waarvan 11 op de intensive care. Minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Sitree van Heidoren, zal aanstaande maandag 17 januari bekendmaken wat er gebeurt tijdens de carnavalsvakantie. Dat betekent dat er ofwel school is, ofwel dat de vakantie gewoon doorgaat. De minister kwam 6 januari met het voorstel om geen vakantie door te laten gaan, zodat de kinderen minder achterstand oplopen. De vakbond CITEC laat weten dat ze afwachten wat de beslissing van de minister is. Tegelijkertijd zijn er veel leden van de onderwijsvakbond die niet willen dat er gemorreld wordt met de carnavalsvakantie. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente horta clapa servibo na e momento como ta kumini abo. Gisteren stonden 2 Haitianen voor de rechter die worden beschuldigd van een gruwelijke moord op Curaçao. Het gaat om een man van 61 en een man van 57. Ze worden ervan verdacht in september vorig jaar Norris Theodisa Rosa om het leven te hebben gebracht en zijn lichaam verzwaard met stenen in een put te hebben gegooid. De zaak is uitgesteld omdat er nog meer getuigen moeten worden gehoord. Pas dan wordt duidelijk wat het Openbaar Ministerie gaat eisen tegen de 2. Een man die bezig was met een huis in aanbouw is gisteren in Bokasami overvallen door 4 andere mannen. De 4 waren gewapend en hebben de man zijn geld afgepakt en tegelijkertijd hem mishandeld. De man moest uiteindelijk naar het ziekenhuis worden gebracht voor medische behandeling. De politie onderzoekt de zaak. Minister Dorothy Peters-Janga van Gezondheid laat weten dat ze uit de isolatie is en weer aan het werk. Eind vorig jaar testte ze positief op COVID. Daarop verschenen verschillende berichten op sociale media als dat de minister heel erg ziek zou zijn. Maar Peters-Janga laat weten dat ze weer aan het werk is. De Philadelphia Phillies zullen dit jaar in 2022 meer dan 15 miljoen Amerikaanse dollar moeten betalen aan salaris voor de Curaçaose honkballer Didi Gregorius.
Op de Amerikaanse website Fansided wordt de vraag gesteld of Gregorius al dat geld waard is, maar de Curaçaose honkballer zelf is overtuigd dat 2022 een mooi jaar voor hem kan worden. Een indrukwekkend gezicht gisteren in de Sint-Annebaai toen een enorme driemaster uit Ecuador de haven binnenkwam varen. Het gaat om een zogenaamd tall ship. De boot blijft tot vrijdag in de haven van Curaçao liggen, dus iedereen heeft nog de tijd om het indrukwekkende vaartuig te bekijken. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.